Sjange! Sjange! Thank you.
Hendrik 16 jaar, dat is natuurlijk wat ze allemaal weten. Dus om te beginnen, Het is de 21 januari 1958, was heel apart. De Niezen moesten binnen met Vitesse, er lag sneeuw in Roeselaar en Kostmart. De eerste die Hendrik ooit in het leven gezien heeft, in de kliniek, was een dokter. En een nanne. Het weerde geboorte mijn keizers niet. Dat belooft een levende een keizer op een slee, zei de nanne. En dat is toch geworden in de lange puppen, met despen en paté, lekker achter de kuppen. Als je nu kijkt naar zijn eerste foto, op het schapenvel, natuurlijk, iedereen hem nu niet, maar ik heb hem heel mijn leven nog gezien, en ik zei, op het schapenvel, zie je al direct aan zijn bijl, de ding komt er wel. Nog me meegaan en beven, dat was zijn warm plekje. En in de dozen vond hij altijd een koetje, een koeken met een slekje. En ik zei, had ook te paarden, herne te paarden leren leren. Gelie koe. En Pepe zette hem bovenop de rug van de koe. Maar voordat me weer een keer naar zijn eigen mama kreeg hij van me mee altijd een pot saroma. Je weet dat verzet nog wel heel goed. Tussen liep klein Hendrik rond bij vader Miltje, tussen een autoclaaf en het rokerietje. Veel tijd voor hobby's kreeg hij niet, maar je had er zoveel gegeloofd niet. Bij de scout ging het over de noten, leggen en meten. En hoe dat je een bagette in één keer op kunt eten. Muziek maken en plaatjes draaien was voor meester Maud Bart. Ja, dat was wel tof. Maar voor zijn volière pakte hij wel drie kwart van nof. Onder Miltjes Duvekot was er een atelier. En bij iedere uitvindingen mocht men een keer mee. Daar stond zijn werkbank en o zijn alarm. Ik kostte er echt maar geen persen deurslaan. Later vlogen de uitvindingen aan de kant en in de groene poorten weer serieus leren. Dat kwamen ze geen manieren. Je leerde uitbieden en charcuterie maken en al de trucken om van bril goeding te maken. En als je dan in van het leven had geproefd, met gezond verstand, was dit om toe te treden tot de mensstand. Miltjes atelier werd zijn vaste plekken. En je zat tot over de kop in tofsteen van spek. Dat leverde Hendrik de status van degelijk. En een snelle jongen, dat is aantrekkelijk. Maar aantrekkelijk alleen
dat is flauwekul. Als de stroom het voelt, sta je weer op nul. Maar Hendrik stroomde verder met zijn drieën en had geleerd, ga niet rap op je knieën. De zaken floreren lijkt bij winnige olier. Je moet het maar een keer vragen aan zijn bankier. Zijn tweede geluk kwam uit een heel andere hoek. Dat veel ervaringen en trouw de broek. Dus moest hij aan schikken naar de nieuwe tendensen. Maar zelfs zijn rekbaarheid kan geen grenzen. En van prepareur, voyageur en vleesjongleur wierde de levering van de flinkfleur. En in ons enthousiasme reed de deur er wel aan. En bij zijn rieverbot mocht een keer op de leren naar zijn cornis om te verlagen. Dan komt nu weer de voorspellingen van de nennen. De keizer heeft zijn snee in volle zinnen. En als de Lexus boordevel, verkoopt hij nu zijn noede worsten in Tirol. Daarmee zinnen we hier al die verkeerde paljassen. We willen mee. Dus nooit gaan we verkast. Aan het eerste jaar met pensioen gaan, is niet meer aan iedereen gegeven. En van een minstens pensioen kan je niet leven. Gelijk hoe je kreeg pensioen. En hoe zit het genoten, troost je, je kunt toch je blankbaar geen koop. Hendrik, proficiat, nog veel gelukkige jaren. Niet te droog, maar ook niet te nat. From Jamaica to the world, this is love, this is love. Why must the children play in the game? Broken off, baby free. These are love to everyone that you meet. Don't you worry, it could be so sweet. Just look to the rainbow, you will see. The sun will shine to eternity. I've got so much love in my arms, no one can tear it apart, yeah. Be the love generation, yeah, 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 yeah. Be the love generation. Come on, come on, come on, come on, love. Be the love generation. Ooh, yeah, yeah. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front fire, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, hey, hey. Tamina, mina, tangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, hey, hey, waka, waka, hey, hey. This time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, it almost got thought of. People are raising their expectations. Don't wanna feed them, this is your moment, no hesitation. This land for Africa.
Calacan.